wat er aan de hand is. Er is een nieuwe aanbieder gekomen, er zijn nieuwe offerten zijn er allemaal uitgebracht. Ja, en er zijn nu allerlei mensen moeten kijken die dan of ze overgenomen kunnen worden of niet. Daar is natuurlijk een hoop gedoe over, dat heb je natuurlijk altijd bij dit soort processen. Wij hebben als gemeente geld beschikbaar gesteld, nu wordt het allemaal ingevuld. Jan Demming, een betrokken buurtbewoner in Middenhoven, ik ken hem ook al jaren, zet zich altijd in, vooral bij de meent. Kent natuurlijk ook iedereen, ik snap ook dat mensen, zeker als je, nou, als je baan misschien wel of niet doorgaat, ja, als je daar dagelijks mee spreekt, dat je daar zorgen over maakt. Mm-hmm. 20 november zijn er volgens mij ook weer gesprekken met de nieuwe aanbieder en met de mensen die moeten solliciteren. Dus wij willen als gemeente, en zeker ook als wethouder en ook als college van BMW, daar wil ik een beetje van wegblijven. Dat is een arbeidsvoorwaarde van organisaties. Mm-hmm. Maar dat mensen zich zorgen maken, dat begrijp ik. En ik hoop ook dat er snel duidelijkheid is voor iedereen en dat het goed gaat. Ik denk dat het een goede zaak is als er eens gewoon kritisch gekeken wordt naar wat we hier allemaal uitgeven. Dat hebben we gedaan samen met de gemeenteraad. Daar staat een bepaald bedrag voor. Daar worden mensen voor ingehuurd. En ik ga er niet over in discussie wat ik een goede schaal vind voor de mensen van RTV Amstelveen of van AZ of van de mensen van Vita. Die arbeidsvoorwaarden. Wij hebben geloof ik 7 miljoen euro voor welzijn en allerlei andere zaken hier in de begroting staan. Dat zetten we uit. En hoe dat verder in arbeidsrechtelijk gedaan wordt, daar wil ik niet inkomen. Want dan... Dat is geen goede zaak.